Rise up and don't falling down again. Rise up, long time I broke the chains. I tried to fly a while so high, direction sky. I tried to fly a while so high, direction sky. We staan hier bij Caricole in Cadzand, er is hier een vliegerfeest. Kunt u daar iets meer over vertellen? Ja, het Vliegerfeest in Cadzand bestaat al bijna 30 jaar. We doen altijd 3 keer per jaar vliegerfeest houden. Hemelvaartsdag, in de zomer en in de herfstvakantie. Het is kleinschalig, maar het is een leuk evenement. Iedereen mag eraan meedoen. Het kost helemaal niks, gratis. En in de zomer is er veel animatie voor de kinderen. En nu is het gewoon leuk vliegen voor iedereen. Rise up, rise up, rise up, rise up. We'll meet again. Rise up, rise up, rise up, rise up. For my mind and my brain. 'Cause I tried to fly a while so high, direction sky. I tried to fly so high, direction sky. My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the Ik ben Monique Elst en we komen uit Roosendaal. We zijn hier op vakantie in Zuid-Zanden in een groot huis met allemaal familie. Met allemaal neefjes en nichtjes, ooms en tantes. En we zijn hier naartoe gekomen voor het vliegenfeest. En vind je het leuk? Ja, En wat vind je het leukste? Welke vind je het leukste? Welke vliegers? de vissen. De grote vissen. Die zijn wel heel leuk om te zien. En aan het strand, het is heerlijk weer. Een beetje wind, dus superleuk.